We proberen juist van alle natuurorganisaties aan te geven dat honden aan de lijn moeten. Ja. En daarom vragen we dan ook vaak even zo van, omdat allemaal vogels ook op de grond broeden, maar denk ook even aan een reekalfje of aan de schapen die hier lopen met de lammeren. Het broedseizoen is begonnen en dat geldt niet alleen voor vogeltjes. Dassen, reeën, vossen, levendbarendagedissen die hier ook op de hei lopen. Dus die krijgen allemaal jongen deze komende weken. En ja, daar proberen we extra rekening mee te houden. De boodschap vanaf 15 maart tot 15 juli is 4 voeters aanlijnen. Dat moet altijd, maar zeker in deze periode. Anders dan weer die allemaal verstoord en er broeden, nestjes maken, noem maar op. En dat is niet de bedoeling. Nee, wij zijn zeker niet extra streng deze periode. Wij proberen eigenlijk altijd het publiek op onze hand te houden. Dus wij eigenlijk met de meeste gevallen, als je een beetje uitleg geeft over hoe en wat, dan komt dat goed. Hey, wandel ze, veel plezier, geniet ervan. De ontluikende fauna laat zich niet eenvoudig spotten. Zonder verrekijker ben je sowieso nergens. En het is nu relatief rustig, maar zeker als je vroeg bent of wat later in de middag of de avond, ja, dan zijn ze volop actief. Maar zien is weer een ander verhaal. Natuurlijk, als je verrekijker, altijd verrekijker meenemen zeg ik. En dan zie je ook echt best wel wat vogels. Maar je moet er wel een beetje op letten. Dus je moet er wel even, als je een beweging ziet, zeg ik altijd, ja, daar verraden ze zich een beetje mee. Hallo. Ja, we zien altijd enorm blij als mensen de honden keurig hebben aangelijnd. Ja, toch? Dus complimentje. Het is broedseizoen en dan is het juist fijn dat de honden aangelijnd zien. Dankjewel. Fijne dag. Hondenloslaatgebieden, zoals hier, blijven gewoon open tijdens het broedseizoen.